mensen, als het over dat jullie weer kijken, weer bij deze nieuwe vlog. Ja, weer op het bed, weer de camera gepakt. Ik hoop dat jullie een leuke dag geprust hebben gehad. Ik in ieder geval wel. De vlog is uiteindelijk van gisteren iets meer dan 4 minuten geworden. Dus dat is helemaal top. Eigenlijk moet ik meer van dat soort vlogs hebben. Het is eigenlijk niet meer lullen. Nee, ik moet gewoon meer de camera erbij pakken. Wat ik al eigenlijk de afgelopen dagen al redelijk wat heb gedaan. Ik ga straks voor iets meer dan 1,5 uur ga ik even een sol doen om bij te spijkeren. Voor de rest ga ik nu zo even douchen, eten, weer de hele mikmak net als gisteren. En dan zie ik jullie als mijn kamer weer een beetje tip-top in orde is, want veel zelf voor mij. In ieder geval zie ik jullie straks als ik klaar ben met alles en nog wat. Dus ik ben weer helemaal klaar voor school, mijn stem is nog steeds verkeerd. Maar ik ben klaar, dus ik ga nu naar school toe. Dus ik zie jullie als ik weer terug ben hier op de groep en op school ga ik niet filmen even met BoyFC. Behalve als ik in de praktijk heb, maar dat heb ik niet vandaag. Mensen, ik ben al een hele tijd op mijn kamer. Ik ben een beetje met mijn kamer schoonmaken. Dat heb ik gisteren, maar gisteren doordat ik inderdaad een vrij drukke dag had, is me helaas niet gelukt. Maar maakt niet uit, we gaan het vandaag gewoon weer doen. Proberen. Maar als ik mijn kamer zo kan zien, dan denk ik dat het wel moet lukken vandaag. Dus ik laat nog af en toe een keer zien hoe ik dan een beetje mijn kamer schoonmaak. Het is geen grote kamer schoonmaak. Gewoon een normale, één keer in zoveel tijd doe ik dan een grote kamer schoonmaak. Dus dat een beetje. Dus geniet. Mijn hele kamer is klaar, helemaal schoon. Zoals jullie ook net in die timelapse video zagen. Of zagen. Maar ik ga nu zo eten. En dan zie ik jullie als ik klaar ben met eten. Dus tegen een uurtje van 5:30, 6 uur. Dat is nu voor mij 16:51 nu om precies te zijn. Dus dan zie ik je straks weer. Klaar met eten. Ik kijk echt net alsof ik het zo doe. Maar dat deed ik net ook al. Maar ik ben nu klaar met eten. Hoes begint dus weer. Het is lekker. Het is nu de 17:32. Net was het inderdaad 5:10. Dus ik heb gewoon lekker meer dan een half uur lekker gelopen eten. Ik ga zo lekker gamen. Voor de rest zien we hoe de avond gaat verlopen. In ieder geval is de vlog lekker lang. Kort, lekker lang en krachtig. Dus tot. Dus, maar ik zie jullie straks weer. Yes, daar ben ik weer met een voice-over. Nederland en België die speelden in de Nations League. Als ik het zo goed heb. Uiteindelijk werd het 4-1-4 voor Nederlands elftal. Ik was gewoon beneden en ik dacht van oké, ik ga naar Nederland de resappen. En ineens bam voetbal. Nou ja, dacht ik van oké, weet je. Dat ga ik maar gewoon kijken. En het is op zich best wel leuk voor voetbal. Maar ja, ik ga nu door richting de outro van deze video.
Yes, beste mens. Ik ben nu... ik ben nu... mijn kamer weer. Jullie hebben net een paar beelden gezien van de UEFA Nation League. Als ik het goed heb. Nederland heeft gewonnen. Dus met 0-4. Of 1-4. Maar ze hebben gewoon, ik ben echt helemaal moe. Daarom ben ik een beetje sprak. Sowieso. Hoe is het nu om 11:45? Nou ja, in ieder geval hopelijk hebben jullie genoten van deze vlog. Zie je, vergeet niet die dikke duim omhoog zetten. Vergeet niet mijn kanaal te abonneren hier beneden. Hier. En hopelijk zie ik jou morgenochtend weer terug bij een nieuwe vlog om 8:30. En ik ga binnenkort bekendmaken van wanneer de video online komt van toen ik die dan die video, althans die serie ga opnemen. Morgen ga ik het opnemen. Dat is voor mij morgen. En dan krijg je echt eens deze, nou ja, binnen nu. En een week krijgen jullie te horen wanneer het online komt. Want ja, dan is het bijna 3 weken terug. In ieder geval hopelijk voor het weekend krijg je daar al iets mee in de vlog. En dan zien we hier het online staan. Nou, in ieder geval tot morgen, halverwege. Nieuwe vlog. Laters.